Alsjeblieft. Doe 10 euro. Doe 10 euro. Ik wil eerst die hekken hier maar. Eerst zien wat die wil je gaat. Oké. 10 euro. Goedemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Joet op de planning. Nou, ik ben daar eens even nodig naar uw zielzeta voor de wenkbrauwen. Check. Heegt die het? Ik wil even aan de slag met mijn AVO-cursus. En ik wil echt heel graag aan de slag met #memelippen, het stikwerk met douane ben. Als ik dan nog wat tijd oer heb, dan wil ik denk ik nog even de ruten, want het lijkt het hartstikke mooi waar. Dus de ruten even van boeten lekker helemaal in. Want ik heb jongen dat er echt aardig wat stof en zo'n op zit. Maar die verbouwerij was echt hartstikke spannend natuurlijk. Maar, dus ik hoop dat ik daar nog even aan tak kom, want lijkt het me wel lekker even boeten bezig. Nou ja, ik ben nou eerst met Ilda onderwijs naar de bisten natuurlijk. Dat is dus mooi ritueel. Eerst de bisten even aan. Nou, wenkbrauwtjes weer aan fleek. Vet blij bij. Thanks Ilse. Voor het eerst in een nieuwe salon. Nou, voor mij werkt dat perfect. Ilda laat je lekker te watchen. Het goed is het paar zaken Jara en Sakutskwallen helpen. Dus ik zal even achter zien als ze daar binnen. Ilda mij even een frisse neusboeten. Jelke en Vakker bij mij het hoestwaande. Dus ik zal even zien dat ik daar nog even een shotje van mij kan. Want ja, je bent natuurlijk wel nieuwsgierig naar hoe het er nou uitziet. Zullen we zien? De man die naar Ilda. Even zien. Hoepla. Tje, begint op te likje jongens. Nou ja, oorlog zit dus al wat het hout omheen. Dit is echt mooi. Hatsjoe! Hatsjoe! Deze kant nog eens even zien. Tje. Kreeg vakken. Hey! Waar zit ik hier? Ach, heer, de voetballer van Broekster Boys. Ah, jongen. Hey. Hoi. Waar is dat? Zaken er weer? Hey. Ja. Ben je met die bal hier? Ja. Je bent morgen in alle hut. Ah, nee toch. Grapje. Dat is net in alle hut, hè? Heb ik nog een goal scoren dan? Dan is het geen punt. Geen punt? Nee, dan nou gewoon een hoe Oh, god dus. Hij kan in alle hut staan. Hens! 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 Hoppa. Let op. Zo lukken. En hoe ging dat? Mooi. Ja! Yeah! Hens! Hens! Oei, peel! Peel! Dat is de lappen. Nee, dit is de lappen. Ja, boven is de latten, hè? Zo. Dan zijn ze op de latten. Ja, hallo. Helemaal. En waar mij hem weer ophelje? Ik, hè. Wat is deze? En jouw man hem, ja? Ja. Hello workout. Ai! Panago! Panago! Nee, hoe zit dat samen? Nou, weet ik veel. Ik voel het wel leuk. Wat je Panago? Nou, ik zal even naar bed op ziekje, Jadelin. Love you! Tot de keer! En zo. Tot zo! Doei! Mensje. Kabam! Doei, lieve! Nou, let's go. En jullie zijn allebei op groen. Wat net in de sleet vallen. De ballen je haast in het water. Ik ben nu aan het filmen. Het is weer aan het filmen. Nou, wat leuk. Hey, hoe gaat het met die Rolf Jan? En wat hier is toch aan? Hoe wie de hersen? Kan je maar in die nog voetballen? Een kapstoot. En wat is er toen gebeurd?
En toen een koekje drinken en in de douche en toen ging ik rest hier. Ja. Toen moest ik helpen. En toen begon ik, toen deed ik een spuitmoedje. En maar dat viel wel echt. En toen moest ik spuien. Ja, en toen moest ik ook even naar het ziekenhuis, want ik kreeg een foto van je, mem. De lijst in het ziekenhuis. Ja, maar het is eigenlijk best wel leuk gedaan naar sliep. Ik zit dan de hele tijd bij het lezen. Oh, dus toen voelde het net eng of spannend. Ik ben echt... Als het echt goed op die past, en mocht mem ik bij die blijven. dat mocht maar in... Mem is bij die bleu. Nee, huid. Heid, oké. Maar dan viel ze nou wel een beetje beter, Olivia? Ja, en dan krijg ik altijd nog in die tas een teeltje maken van een telefoon. Oh, schat. Nou, ik ben blij dat het weer een beetje opknapt is, jongen. Hè? Ach, hé, de hek het echt. Nou, dan maar we onder in heel nou. Of mag ik tol betalen? Ik moet tol betalen. Ja. En hoe duur is het? Nee, 100 euro? Dan kom ik je nooit weer bij. Zo volle cent maak ik net. 10 euro. 10 euro? Ja. Nou, dat kan wel. Maar dat is echt niet onderjaan, hè? Ach, heer. Ach, heer. Nee, een snapje, hè? Oh, kijk, gelukkig. Ja, maar... Gelukkig. Alsjeblieft. Doe 10 euro. Doe 10 euro. Ik wil eerst die hekken hier op mij. Eerst zien dat die wel hier op gaat. Oké. 10 euro. Ik zou willen, hè? Pas te dikke. Ah. Sesam open nu. 3, 2, 1, get it. Dankjewel mevrouw, hè? Ja. En Jo, dank je voor de... Dat is te leven van mijn lippen. Koe ik het tijd maar, ja. Dat is de liefde van mijn lippen. Koe ik het tijd maar, ja. Nou, gelukkig is Rolf Jan weer wat opkrapt. De zaken die miste zijn kameraad al. Weer een paar keer met het badje weer er net. Maar nou, ik ben blij dat er weer opknapt is en dat ze weer een mooi badje kunnen. Hé, Gringo. Hé, wie is nu je helm dan kwam? Hé. Is met de bandjes mij? Oh, dat is lekker een tiek zeker. Dit is, kom eens, Gringo. Gringo. Kom eens. Gringo. Gringo. Nee, niet. Ze wat denken, dan scoort ze hem er weer uit. Gringo, kom eens. Nou, aan thuis maar even zien. Dit wat die tikken. Maar ja, dat ga je al op de prairie, weet je. Het leidt hier al hier door de wereld. Dat ze zaken die een goal maken had, hè. Oh ja. Ja, een goal. Nou ja, vooruit. En de jassen lezen hier mooi boeten. Ik ben benieuwd dat er aan mij af en toe komt. Gewoon net. Who knows? Ilda koest even, dus ik ga even hartjes helemaal hier. Nou, speciaal op het bord. Handig, die lietse katrutjes. Tada! Nou, als je wil dat de binnenkant ook even maat. Nou, dat we dat kwart nemen een keer dat het minder waar is. Hier ben ik wel content mee. Ik zal nog even het houtwerk aan en we zullen spinnen we hem op. Hoe de diep naar de zon wil? Ja. Maar de fiets? Ja. Was het nee, zit ik met mij erin? Ja. Kijk, goed uitje. Ja, doe maar. Doei. Dag weer. Even zien of het veilig hoe die komt. En hoppa. Ja. Nou ja, wel netjes. Je vreeg in ieder geval van hey, maar ik dat hem je net samen op een dik vliegt. Dat vind ik gevaarlijk. We gaan nog even terug. Is het weg, hè? Ik ben net hier in de gaten leven, hé. Is maar niet ontheen aan het zien. Neem nog even deze rutjes nog, hé. Maar hoor, hè? Ja. Nou, de vakkend van die soos. Ik zet er nog even aan. Nou, je staat je hem dat houtwerk is al hier verrotten. Kakkie. Maar we zijn weer door eerst de ombouw en dan gaan we alles van het vaste huisje weer vervangen en opknappen. En misschien ook wel in wat dezelfde kleuren als de ombouw zijn, omdat het weer wat geheel wordt.
Dus nou, gelukkig ben de casino nog goed. Maar echt het houtwerk van de boeidelen is echt op. Dus ik hoop dat het nog een jaar leeft en dat we dan volgend met het vrachthuis zo'n slag kennen. Eerder had de nacht. Nou, ik ga deze twee vasten, die ziet en die van de keukendien. Ik leeuw het echt hoor. Dan gaan die naar huis even. Oh, voicemail. Jammer. Nou, ik heb er Berry. Oh, dan belt ze me zeker. Oh, jongen. Nou, poging 3. 3 keer escape terug. Oh. Zo. Hallo? Hallo? Dat ging wat heel ver, hè? Nou, ik hier de kamer al onder. Vraagje. Nou, ik ging net zo simmer om naar de winkel, maar ik dacht misschien had mem nog macaroni mix. Zeg maar van die kroeden. Zou mem dat dan ons... Of saus? Nou, macaroni. Ik ga wel macaroni grieten hebben ook. Best, zoals dan dat men dat, maar ja. Is wel goed. Ja, doe dat maar. Best gedaan. Hoi. Ideaal. Neemt zaken aan de kroen mee. Nou, van mij moet ik maar even in de rust, want ik hier de kamer al onteer. Ik ga even in de chill met Ildo en dan aan eten hier. Ik leeuw dat vakje direct iets zoeken. Gelukkig hier mem nog iets van nasi kroen. Nou, dat krijg ik wat door de macaroni. Ik meid er wat van. Druk even op die abonneerknop. En ja, hoe zeg ik voor het even een blauwtoen kom heen. Even het net de chill app te downloaden voor op die tablet als op de telefoon. Doei! Vind dit is altijd het leukste moment van de dag. Op een nijmidje met benen en eten hier en zo. Kijk dat. Ivy. Hey. Mem kent dan net 2 dingen tegelijk, hé. Wie is er bijna aan het draaien? Kom eens. Kom eens. Kom dan. Draai die eens. Ik zei dus, toen haast draai dus. Kom eens. Handje. Kom dan. Kom dan. Goed zo. Goed zo. Nou was het zelf leren, hé. Nog een keer. Poeps, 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 poeps. Nou, probeer die nog eens. Kom eens. Kom dan. Kies het toch zelf. Kom maar. Ja. Goed zo. Dan ben ik maar zelf. Potje erdoor. Ja. Goed zo. Nou ja, dat maakt het wel weer goed, hè? Kom op. Ja, kom op. Kom op. Kom op. Kan niet. Kan niet. Kan niet. Oh, dat wordt zelf. Dat wordt nou doen. Oh. Dit is leuk. Kom op, meid. Nog een keer een ziekje. Kom op. Ja, kom op, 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 kom op. Oh, zelf, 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 zelf. Ja, goed zo. Wow, bijna zelf, meid. Doe het net maar mis, schat. Ja, moppeltje. En we hebben erop. En we hebben erop. Flinke wijf. En ja, man.